3 Friese bedrijven werden genomineerd voor de Friese Ondernemingsprijs 2011. Een vakkundige jury bepaalt welke bedrijf van de jong winnen zal. Beleef het mij in die tenten voor enkele seconden. Ja. Goeien en van harte welkom bij de verkiezing van de Friese onderneming van het jaar. Ik ben van die trekker, wat er weer een gas meer, dan ben ik oudstaat, ik heb een klein nu dien. Dat kennen alweer, via alweer live, we leuren dat alweer. We zijn hier in de tenten van Sjoerd Galema in Hartwit. Jazeker. En voor deze belangrijke prijs, je weet dat, ben 3 bedrijven nomineerd. En die 3 gaan dus op voor de uiteindelijke prijs die ze winnen moeten. En welke bedrijven binnen dat? Nou, ik neem ze gewoon in willekeurige volgorde. Er staat niks door de uitslag. Dat binnen Kelstra, die doen in ambulance en personenvervoer. En die komen uit Drachten. Vos Lieberts, die doen in reclame, in communicatie en alles wat er tussenin hingt. Die zit in Ljouwert. En we hebben Perfect Pak. En die komen van de Jouwer. En met de laatste, daar beginnen we mee. Het bedrijfsgebouw van Perfect Pak is een idee van de eigenaar zelfs. Ja, daar zit het bedrijf in Balzert en Frensje, maar daar wil gauw ruimtegebrek. De broeren Rutger en Peter maken schetsen en bouwen dit pand in eigen beheer. De opslag van de verpakkingsmaterialen is op hemzelf al bijzonder. De metershege stellingen kunnen verrieden worden en dat scheelt kostbare ruimte. Eens broekt els bedrijf wel verpakkingsmateriaal. De merk is dus heel groot. Bij Perfect Pak zitten de vertjintwurgers net in de auto, maar achter de computer. Bedankt Marjolein. Misschien een volgende keer. Goedemorgen. Hoi. En welke tape gebruikt u nu? Een hele goede morgen met Jon Steyer, firma Perfect Pak in Jouden. De omzet groeit els hier. Er werken nu 20 accountmanagers en het moet er de komende jaren volle meer worden. Ja, heel graag. We zijn nog zoekende naar vele nieuwe collega's, dus we houden ons van harte aanbevolen. Ja, Rutger van Houten van Perfect Pak op Jouwer. En eventjes hier binnen gruthandel, in verpakkingsmateriaal, plastic, doors, neem het al maar op. Heb je vertjintwurgers in dienst die bij de auto bij de klanten daar rijden? Nee, wij hebben ervoor gekozen al onze verkoop via de telefoon te doen. En we bedienen op die wijze zo'n 9000 kopende klanten in het afgelopen jaar. Dat is hartstikke leuk, maar die klanten hebben geen persoonlijk contact met je vertjintwurgers. Die hebben zeker persoonlijk contact. Maar ze zullen ze nooit. Nee, maar we doen dat via de telefoon, hè? Ja, maar ze zullen ze dus nooit. Nee, en dat hoeft ook helemaal niet. Om een hele goede band op te bouwen hoef je niet elkaar per se te zien. Wat is daar de meerwaarde eigenlijk van, dat ze net bij de klanten welkomen? Nou, de meerwaarde zit er vooral voor de klant zelf. Vertegenwoordig ontvangen kost heel veel tijd, koffie en dat soort zaken. Het scheelt in de koffie. Het scheelt in de koffiekosten, dat is belangrijk. Maar het scheelt ze vooral heel veel tijd. Het zijn commodities wat ze kopen, het zijn gewoon gebruiksgoederen. Ze kennen die doos al 100 jaar, ze kennen die rol plakband al 20 jaar. Dus ze willen dat gewoon snel en voordelig bestellen. En dat is toevallig ons credo, dat doen we dus goed. En dit maar ben ik volle goedkeper als al die oren. Wij zijn goed geprijsd. Goed geprijsd? Ja. En 2 broers in de directie, Do en die broer, wat hebben de taken wat verdeeld? Hebben vaak ruzie? We hebben al onze ruzies in onze kindertijd al uitgevochten. Toen we op vakantie gingen, bouwden mijn ouders tussen onze beide stoelen achter op de wachtbank zo'n grote stapel met koffers. Dozen? Dozen, wat jij maar wil, om ons maar uit elkaar te houden. Maar het voordeel is ervan dat wij eigenlijk nooit problemen met elkaar hebben. Peter doet de logistiek, doet de financiën, doet de HRM-zaken, personeelszaken. En ik hou me alleen met de handel bezig. Dat vind ik het mooiste wat er is. Dus we zitten ook niet in elkaars vaarwater. Helemaal niet. En kan je mensen krijgen, haast? Wij kunnen nog steeds mensen krijgen, maar we houden ons altijd van harte aanbevolen voor meer nieuwe collega's. We willen jaarlijks met een 10 tot 15 accountmensen uitbreiden. Dus iedereen is van harte uitgenodigd. Nou ja, misschien zitten er nog wat mensen hier die nog geen baan hebben. Ik kan me dat wat moeilijk voorstellen, maar je weet het niet. Perfect Pak. Dus de 2 genomineerden. Goedemorgen, Kelstra. Persoonlijk voor met Inge. Het is een drokte van belang op de vestiging van Kelstra in Drachten. In 1930 begonnen oorpaken en paken het vervier. Ze verkochten een hinder en kochten daarvoor een auto.
Eerst alleen nog voor rouwvervier, maar al gauw moesten de ritjes naar ziekenhuizen maken worden. Zo ontstier Kijlstra personenvervoer. De ambulancezorg valt het meest op, maar het is net de enige tak. We bestaan eigenlijk uit twee bedrijfsafdelingen. Enerzijds de ambulancezorg en aan de andere kant het personenvervoer. Met het personenvervoer doen we onder andere het vervoer van de huisartsendienst in Friesland. Maar ook bijvoorbeeld het vervoer van gehandicapten, leerlingenvervoer. Maar ook wat heel bijzonder is het vervoer van organen. De vestiging in Drachten luidt midden in een wenweek en is daar gewoon te liets voor alle activiteiten van het bedrijf. Als de plannen rondkomen is het de bedoeling dat de nijbouw in 2013 klaar is. Ziet de Kijlstra van Kijlstra in Drachten hier ik aan tafel. Hij zelf op zijn ambulance reden, hè? Ja, dat had ik niet als 15 had ik dat dien. Wie dat niks meer op een gegeven moment? Ja hoor, ja, zeker. Dat is hartstikke leuk. Ik ben begonnen als chauffeur, geleid de opleiding tot verpleegkundige, die een specialisatie tot ambulanceverpleegkundige. Maar op een gegeven moment krijgt het bedrijf een dusdanig omvang dat ik of meer dingen ik van je verwachten worden. Dus toen moest ik die moeilijke keuze maken. Ja. Helpt dat als je zelf iets een ambulance reden hebben, als je zo'n bedrijf leren moet? Ja, dat denk ik wel. Met name richting de meiwerkers. Ja, als ze mij moeilijke gevallen hadden, ze komen we op de basis, dan kun je mij op praten. Je weet wat zo ongeveer mijn meidje. En de verpleegkundige achtergrond, die helpt ook nog wel in de besluitvorming. Ja, als hier een poort breekt, dan ben je er natuurlijk ik bij. Ja. Dat is altijd handig natuurlijk. Je bent zowel een commercieel als een dienstverlenend bedrijf. Hoe combineer je die vaak? Ja, dat is heel erg leuk om dat te doen. En de ambulancezorg is een zware instelling met alle wet en regelgeving die daaromheen valt. En het personenvervoer is puur commercieel. En wij zullen wel een bepaalde efficiëntie in die goed is voor beide afdelingen. Dat we bepaalde functies kunnen combineren. Ja. Maar het ene wat je vol in rekening houden, maar de meeste als bij de orentak. Is dat zakelijk en dienstverlenend, is dat wat te combineren? Nou, het is beide wel dienstverlenend. He, maar bijvoorbeeld wat we met de taxi verzenden, dat is winst, zeg maar. Maar wat we met de ambulance verzenden, dat moeten we reserveren voor oortijden. Als het een keer slechter gaat. Dus taxivervoer is vol interessanter eigenlijk? Commercieel, jongen? Commercieel wel, ja. Ja. En al een heel oud bureau, hè? Hier 80 jaar inmiddels, 81 jaar. Ja, een mooi feestje gewoon? Ja, geweldig. Ja, toen we 74 weer. Ja, 80 gaan we net vierd. Nee? Dus nee. Nou, 84 dan. Ja. Okay. Nou, misschien. Kijlstra dus in Drachten. Beginnen hij de tredde nomineerde. Vos Liebert Communicatie bestaat zo'n jontje 92 en werkt voor hele bekende merken. Iedereen kende ik wel Breek de dag tegen Eitje en wij hebben een nieuwe campagne bedacht. Kom verder. Mijn compagnon, Herwig Smits. Hallo compagnon. De jongens Lars en Ruud, die bedenken de campagne. Zo gezond als een ei, I love you, eet je eitje elke dag. En zijn we voor I love you gegaan. Nou, geen campagne natuurlijk meer zonder internet, Facebook of Twitter. Dat doen we hier, maar waar vooral op let of die campagne werkt. En dat doet Herman. Dat klopt. Eerst even pauze. Sander Renkema van Vos Liebert in Ljouwert. Waarom kiezen al die grote merken voor een bedrijf in Ljouwert? Nou, we hebben een aantal specialistische modellen ontwikkeld en die zijn uniek in Nederland. En daarvoor komen ze naar Leeuwarden. En waarom onderscheiden jullie van al die andere reclamebureaus en communicatiebureaus? Nou, we bestaan natuurlijk ook al 20 jaar en we hebben een aantal Friese waarden. En daar staan we op. We zijn nuchter, betrokken. We zeggen ja en nee als het moet. Ja, je komt uit Drenthe ook, hè? Maar Riel hetzelfde. Ja, ik ben een Drent die woont in Groningen, werkt in Friesland. Ja, precies. Maar voor de rest gaat het goed met me. Ja. Nee, maar die Friese waarden zijn wel belangrijk. Hè? Onder de reclamewereld zit vaak wel een beeld van... nou ja, die jongens die doen maar wat of wat gebeurt er precies. En veel geklets. Veel geklets, maar wij werken met een team van 45 professionals. En die doen elke dag een stinkende best om hele goede dingen te maken. Ja, en toch is een reclamebureau een hok vol creatievelingen die het net in de gaten houden. Dus de kosten net in de gaten houden. Hoe hou je dat in de string? Nou, ik zeg, het zijn professionals en die echt wel weten wat ze doen. Het is natuurlijk inderdaad lastig als je kan er niet de knop indrukken van nu ben je creatief en het eind van de dag druk je de knop weer uit. Nee. Maar die jongens en die meiden die zijn zo professioneel dat ze precies weten van dit is de opdracht. Ze schatten zelf ongeveer in hoeveel tijd ze ermee kwijt zijn. En 85% van de gevallen dan komen ze aardig op resultaten wat ze zelf willen. Ja, maar hoe meet je die resultaten? Hoe weet een klant als een campagne effectief is?
hangt natuurlijk een beetje van de opdracht af. De ene keer... de populariteit van dat AI, daar je een campagne voor maken hebben. Dan doen ze een zogenaamde nulmeting. Dus ze beginnen een onderzoek te doen onder de Nederlanders en ze meten het imago van het ei. Hoe gezond is een ei? Nou, in dit geval is het imago van een ei nog niet zo heel erg goed, dus daarom zijn we ook ingeschakeld. Dan begin je die campagne en na een half jaar en een jaar doe je weer metingen en dan test je op die bepaalde aspecten of dat verbeterd is door dus de een campagne. publieke opinie, een enquête, maar eigenlijk het succes van je campagne steekproef onder bepalen. 500 Nederlanders bijvoorbeeld, en daar houden ze het onderzoek en dan testen ze of het gewerkt heeft. Oké. Nou, dat zijn de drie bedrijven die dus nomineerd binnen voor deze belangrijke prijs, de Friese onderneming van het jaar 2011. Het wordt al 22 jaar voor deze prijs, Joen. Al 4 jaar lang doen we er live hier bij Omroep Friesland verslag van de uiteindelijke uitreiking. Laten we eens even praten over bedrijven die hier aan tafel zitten. Perfect Pak, dat geldt ik van Keilstra trouwens. Ben alle bedrijven, of beide bedrijven in elk geval, die leiden worden toch broers eigenlijk. Werkt dat wel? Dat is beter. Hè? Wij kennen elkaar door en door. Wij gunnen elkaar ook het licht in de ogen. En dat is minstens zo belangrijk als je met iemand samenwerkt. Ja, hield dat van Keilstrik? Absoluut. Ik krijg naar dat verhaal. Dat is precies uw verhaal. Wij hebben vroeger alles al uitvochten wat er uit te vechten wie. En het gaat nou prima. Dus het verhaal is eigenlijk dat je als broers of zusters vroeger geen ruziehand hadden, dan moet je nooit een bedrijf beginnen. Ja, daar ga ik in ervaring mee. Nee, maar dat is je ervaring in elk geval wel. Wij zijn heel goed te spreken over de gearworking. Ja, dus dat werkt. Bij hem is het net zo. Overigens, Vos Liebert, zowel Vos als Liebert werk je er net meer. Het is nou Renkema en partners, of misschien zijn er nog wel meer mensen die de leiding jouwen. Nee, wij zijn nu met z'n tweeën. Johan Vos, Schoot Liebert hebben het bedrijf opgericht. En een prachtige basis gelegd voor het bureau. En wij zijn eigenlijk tweede generatie. Ja, maar het is eigenlijk nog maar een relatief nieuw bedrijf. En 92 ben je begonnen. Heb je nooit erover nagedacht om de namen van de bedrijf te wijzigen? Nee. Omdat ze er beide net erin zitten, Vos nog Liebert. Nee, Vos Liebert is inmiddels een merk. En merken die hebben aantrekkingskracht, die hebben bekendheid natuurlijk. En nee, we hebben dat eigenlijk niet overwogen. Nee, gewoon Vos Liebert, dat is genoeg. Dat staat niet genoeg, dat je ook wel een merk en die je hem binnen hebben. Ja, daar zijn we heel zorgvuldig op, om dat merk te bewaken en te zorgen dat er veel nieuwe en mooie opdrachten aan ons... Wegen die wel eens klanten? Sorry? Wegen die wel eens klanten? Als we geen verstand hebben van die markt of die branche, dan wil je dat wel eens doen. Maar ja, goed, we leven ook in een tijd dat je op dit moment de opdracht natuurlijk heel goed kan gebruiken. Hè? Dus, ja. Hey, even over het personeel. Je bent druk op zoek naar personeel. Je ziet je personeel dat toch redelijk gespecialiseerd is. Is het een tour om mensen te vinden? Op zich is dat redelijk goed. We hebben natuurlijk een leuk vak voor de meesten. Met name verpleegkundigen, chauffeurs op de ambulance. Als verpleegkundige is dat toch ongeveer, ja. Is dat wel leuk? Ik heb al een verhaal van ambulancepersoneel dat bedriegen wordt. Hield hij het vaker? Ja, dat komt helaas wel eens voor. Maar dus gelukkig prijs dat in deze regio nog wel wat afvalt. Maar als dat gebeurt, dan maar is dat dat komt dan misschien nog, hè? Dat is altijd zo bij uw regio. Ja, de leuke en de minder leuke dingen. Dat zo kennen. Wij hadden beleid opschreeuwen en afspraken maken met instellingen, bijvoorbeeld met de politie, maar met het Openbaar Ministerie, hoe er dan mee omgaan. Ja, maar maakt het moeilijker voor je om mensen te krijgen? Nee, ik denk net dat dit specifiek invloed daarop had. Nee. Eventjes over de reclamebusiness. Je bent op zich naar mensen die creatief binnen, die copywriter wezen willen of art director. De Nederlandse term binnen, de en Friese term binnen natuurlijk helemaal net meer voor. Kun je die wat krijgen? Ja, voor ons is pers natuurlijk het belangrijkste wat er is. En het is zowel onze succesfactor, denk ik, maar ook het moeilijkste om goede mensen te vinden. En ze te houden. We hebben veel contacten met hogescholen. Dus we proberen jonge mensen uit de schoolbanken te krijgen en die aan ons te binden. En we hebben natuurlijk wel het voordeel dat we voor heel veel mooie merken werken. En dat vinden creatieven en copywriters en inderdaad die tekstschrijvers, die vinden dat voor het algemeen leuk om te doen. En op die manier kunnen wij medewerkers aan ons binden. Ja. Nou, jij wil vaak bij reclamebureaus dat het voorin vrij groot is. Hè? Mensen die na een periode beginnen ze voor haarzelf. Ja. Liedsebureaus beginnen lekker van jezelf werken. Heb je er lijst van? Ja. Valt mee. Als ik mijn collega-bureau-directeuren moet geloven, dan hebben we niet een heel erg hoog verloop. Maar als mensen tussen de 6, 8 jaar zitten, dan wil het inderdaad wel gebeuren dat ze een andere carrière-switch maken of een ander bureau. Dat is op zich ook mijn manier. Nee, de 7-year itch. Het perfect pak dat ik lijst van eigenlijk. De 7-year itch? Ja?
Een beetje naar Sony bij Perfect Pak zeggen, nou, van nou is het leuks doen. Wij zijn natuurlijk een hele jonge onderneming, misschien wel de jongste hier aan tafel als je uiteindelijk bekijkt. Maar wij vieren al het 12,5-jarige jubileum. Dat wordt uitgebreid gevierd met een lopend buffet, met de ouders van de jubilaris erbij, familie, vrienden, maar ook alle Perfectpakkers eromheen. Dus dat valt reuze mee. Ja. Je hebt zelf ik personeel meenom, dat wordt dus net zo volle verkocht. Helaas, voor een aantal mensen die thuis moesten blijven, die zitten op het fort. Die bewaken het fort, Jos en zijn medewerkers. Dus er worden vandaag gewoon dozen geleverd. Want onze klanten vinden het hartstikke leuk dat we meedoen. Maar ze vinden eigenlijk nog veel belangrijk dat morgen de dozen weer in huis zijn. Ja. Maar voor de mensen die er net bij wezen van Jim Club, wordt nog een filmpje maken ook, hè? We hebben Rob Pieters gevraagd om ons helemaal te volgen gedurende deze dag. Zodat zij morgen na het werk aan een biertje kunnen genieten van wat wij hier met elkaar beleefd hebben. Ja. Zo haal je de meesten in je bedrijf. Wij weten niet beter, zo doen we dat gewoon. We doen het samen, hè? Ze doen ze alles, zij doen het hoor. Alle dagen. Ja. Is het moeilijk om verkopers te vinden? Mensen die goed acquisitie van kennen? Ja, ik mocht het niet zeggen, maar verkopen dat zit in je. Je bent een verkoper, je bent het niet. En dat maakt het natuurlijk lastig. Het is niet iedereen gegeven. Maar wij maken er heel veel werk van. Ik heb een aantal fantastische partners, uitzendbureaus die voor ons de eerste selectie doen. En daarna maken wij er ook nog heel veel werk van om mensen te laten zien wat we doen. Want we vinden het heel belangrijk dat ze het leuk vinden wat we doen. Dat ze het werk in die cockpit prachtig vinden. Cockpit? Zo noemde de jury dat. En dat is gewoon een hokje toch, weet je, je zit de bel in? Nee, het is hun werkplek, het is hun gereedschap. Daar doen ze alle dagen hun zaken mee en dat is heel belangrijk voor ze. Maar dan mogen ze ook zelf volop in innoveren, dingen bedenken en dat kunnen wij heel snel uitvoeren. Ja. Dus ze maken een eigen gereedschap, ze slijpen hun eigen gereedschap, zo zeg ik het altijd maar. Ja, en dat scheelt ook weer in de kosten natuurlijk. Dat hebben we allemaal belang bij Perfectpak en onze klant ook. En dat is nog veel belangrijker. Altijd zeggen. Eventjes die prijs, hè? De Friese onderneming van het jaar. Hoe belangrijk is het voor Kijlstra om hier voor genomineerd te worden? Nou, wij vinden de nominatie hartstikke leuk. Zit ik heel leuk met de collega's waar ik al over praat om na dit hier bij me qua bedrijfsbezoeken autolezen. Bij de oren nomineren. Ja. En natuurlijk hopen we dat de prijs winnen. Dat wordt natuurlijk de slag om op de taart. Wat is het belang van het winnen van zo'n prijs? Nou, mijn broer die zei, hij gaat een buikschuivermeidje hiervoor. Oh jee. In ene modder. Dus dat... Weet de jury dat al? Ja. Dat wil ik sowieso heel graag, mijn meidje. Ja, wij ik, hè? Wij ik, ja. En daarnaast ben ik van plan, mochten we de prijs winnen, om inderdaad dus meiwerkers daarbij te betrekken en een mooi groot feest te gaan voor iedereen. Ja. En wat is het belang voor Jim, voor zo'n om zo'n prijs te winnen? Voor het team is dat natuurlijk prachtig. Wat ik net zei, de medewerkers, dit bedrijf wordt gemaakt door de mensen die erin werken. We zijn een dienstverlener, dus... als je ziet wat de afgelopen 2 weken sinds de nominatie, dat is fantastisch. Ja. Dat is prachtig. Ze hebben medewerkers van ons een boekje gemaakt met alle uitspraken in waarom het zo leuk is om bij Vosliebe te werken. Nou, daar ben je wel trots als je zo'n boekje krijgt. Je denkt van fantastisch. Ja. Heel leuk. Perfectpak. Wij zijn anders. Wij zijn het enige bedrijf in Nederland dat gekozen heeft voor telefonische verkoop van verpakkingsmateriaal. Ja. Mijn medewerkers, mijn Perfectpakkers moeten alle dagen uitleggen waarom wij die keuzes gemaakt hebben en dat een voordeel voor de klant oplevert. Dus het zou een fantastische erkenning zijn voor mijn Perfectpakkers dat dit een verhaal is dat klopt. Ja. En daar doen we het voor. Ja. En merk je al wat van het feit dat je nomineert wordt? Je communiceert dat je mijn eigen sites natuurlijk... Ik sprak gisteren met een van mijn accountmanagers en die heeft een klant die bedient die in België woont. Maar die mevrouw zit vanavond te kijken, dus digitale tv, om dit te volgen. Het leeft enorm bij onze mensen, maar het leeft nog ook heel erg bij onze klanten. Was die mevrouw even voor die kamer even de groeten van? Dag mevrouw van McGregor. Oh, mag ik in de reclame? Ja. Sorry. Nee. Oh, maar zwaai maar even naar die mevrouw, ja. We gaan goed zaken doen, hè? Nou, deze drie heren vertegenwoordigen dus 3 bedrijven die genomineerd zijn voor deze prijs. De Friese onderneming van het jaar 2011. Maar we winnen de vorige hier natuurlijk ook al, hè? Dank u wel. Dan hebben wij een winnaar. De Vries. Scheepsbouw. Dank u wel. Ja, en ontzettend veel succes met het bedrijf. Meneer, bedankt. Hartelijk bedankt. Het ene schip dat bij de Fries Makkem van de helling rint is nog mooier dan het horen. Er zijn hier luxe zeeskippen van 24 meter of langer en vast net voor mensen met een snelle beurs. En er zijn 141 stemmen uitgebracht op Holiday Ice.
Holiday Ice is al jarenlang een begrip in de ijsindustrie. In 1928 begon banketbakker Age Posma van Sint-Niek met het maatje van ijs. En nu is Holiday Ice een middelgrote ijsproducent met 170 medewerkers. En dat maakt het dat er joert maar één winnenkoer. En dat is Jongbloed, drukkerijen, uitjouwerijen van het Jereveen. Meneer Van Woerden, kom erbij. Van harte lakwezen. Dankjewel. Dit maakt geweldig veel. Ja, dit is echt een feest vandaag. Ja, hè? Ja, zonder meer. Jongbloed is vestigen op het Jereveen. De werk is zo'n 100 mensen. In de grafische vraag is het bedrijf een begrip. Van oorsprong is ze specialiseren in het bedrukken van ultra-tinne papiersoorten. Hokkerbedrijf wordt dit hier de winnaar. Ja, en dat is zelfs de vraag die wij u van u stellen. En die de komende 10 minuten beantwoorden we zelf. Die 3 bedrijven die genomineerd binnen voor de Friese onderneming van het jaar 2011. En waar is een uitslag goed bepalen kennen? Een heel goede jury nodig en een heel betoefd publiek nodig. Het publiek heeft van de middag middels de sms al haar stem kenbaar maken. Daarvan jaren we dadelijk de uitslag. Ik wil eerst de jury graag aan je voorstellen. Dat is van rechts naar links voor mij. Dat is Hans Snijder, haatredacteur van de Leeuwarden Kranten. Diana Monessens is voorzitter van de Rier van Bestuur van Zorgverzekeraar Friesland. Dat is Piet Smits en die is van Poys Supermarkten. Werd we vorig jaar te gast wie maar de uitreiking van deze prachtige prijs. En uw gastheer van de jong, hij is boer, hij is juryvoorzitter en hij is interim. Nee, wat ben je? Deputair? Ja, ik ben nog gewoon deputair. Dat is Sjoerd Galen. Maak een applaus voor deze betoefde juryleden. En voordat we beginnen wil ik eerst de juryvoorzitter, Sjoerd Dalen, maar even graag het woord aan. Want die wil een algemene opmerking maken hoe de trein nomineren. En die strijd die je hem krijgt leveren hebben in de bijkeuken. Hè? En zo is het. En wij hebben een hele spannende strijd. En het zit ik al heel dicht bij elkaar. Wij weten de uitslag uiteraard al. Maar er zijn 3 winnaars. Wij hebben 3 bezitters bij je gebracht. Je hebt hem je verschrikkelijk goed gepresenteerd. Dus wij zijn hartstikke grutsk op je hem alle 3. Ja, en daar sluit het publiek natuurlijk bij on. En dat zijn net alleen nog maar werknemers van deze 3 bedrijven. Ik dat er wel even bij zitten. De Pommeranten en oorondernemers. En die hebben gestemd vanmiddag via de sms. Ik zei het al. En daar wil ik graag Peter Smit hier naar voren hebben. Nee, kom maar. Ja, kom maar. Ik aarzelde even. Van Dijk. Peter van Dijk. Peter van Dijk. Maar wat ik wel goed heb, is dat hij notaris is. En jou hebben de stem naast die het via de sms uitbracht binnen. En die de publiekstem uiteindelijk bepaald hebben. Dat klopt, dat heb ik gedaan. Jouw is de uitslag. Mag ik de uitslag dan van het publiek geven? Perfect Pak krijgt 50 punten. 50 punten voor Perfect Pak. Keilstra, 30 punten. En dus Vos en Liebert 20 punten. Vos en Liebert 20 punten. Dank u wel, meneer Van Dijk. Ik zal die namen nooit weer verkeerd zeggen. Peter van Dijk, notaris. En hij kwam dus maar de uitslag van het publiek. Zodat het vanmiddag gestemd heeft. Goed, wij matten maar eens even zien hoe de jury uiteindelijk geoordeeld heeft. En ze kom ik maar een lietse stemverklaring. En daarvoor wil ik het eerste graag het woord aan Piet Smit van Poys Supermarkten. Jo stem. Dat gaan we graag doen, waarbij we de volgorde willekeurig hebben. We beginnen altijd met Perfect Pact. Daar heb ik opgeschreven: gedreven, overtuigd qua meerwaarde, standvastig, uniek en volop in ontwikkeling. En de 30 punten voor mij zijn van harte verdiend. $30 punten dus voor Perfect Pak. Dank je wel. Ik heb daarover opgeschreven: puur, no nonsense, authentiek en nuchter, slim, doordacht en toekomstgericht. En dat is 50 punten waard. $50 punten dus. En tot slot, maar last but not least, Vos Liebert, onderscheidend, ongelooflijk creatief, inspirerend en een bedrijf om trots op te zijn. 20 punten van harte verdiend.
En 20 punten dus voor Vos Liebert. Meneer Smit, die gedank van jouw stem en jouw verklaring erbij. Diana Monissen, ik zei het al, voorzitter van de Raad van Bestuur van Zorgverzekeraar Friesland. Jouw punten graag. Ja, ik ga ook in dezelfde volgorde. Eerst Perfect Pact. Daar vind ik van. Jullie bedenken geweldig veel. Ontzettend innovatief. Nieuwe systemen. Hoe je met de mensen omgaat, vind ik fantastisch. Zelfs, dat vind ik toch heel belangrijk om te zeggen, de wijze waarop jullie je salaris regelen in deze tijd, waar governance zo belangrijk is, hartstikke goed. Helemaal nieuw. En natuurlijk de perfecte aandacht voor Planet. Daar geef ik 30 punten voor. $30 punten dus voor Perfect Pak van de Jouwer. Dan ga ik naar Kijlstra. Kijlstra, ik vind dat jullie een ontzettend complex bedrijf hebben. Hè? Verschillende poten hebben jullie in de lucht en dat doe je goed. Al sinds 4 generaties ben je innovatief bezig. En ik heb daar heel goed naar gekeken. De balans tussen zowel People, Planet als Profit bij jullie helemaal goed. En ik geef dan ook 50 punten voor deze... Ik wou zeggen, voor deze kwalitatief goede vervoerder in deze mooie regio. 50 punten dus voor Kijlstra. Ja. Vos Liebert, jullie hebben je communicatie, vind ik, in je bedrijf helemaal goed en rond geregeld. Ook met nieuwe bedrijven, ook vooruitgekeken naar de toekomst. En wat ik daar geproefd en gezien heb, het is inderdaad, je hebt gelijk. Het zijn niet alleen de woorden, het is ook de wol. En jullie kunnen je meten met datgene wat er in het Westen gebeurt. En daarom wil ik daar graag 20 punten voor geven. En dan 20 punten. De stem van Diana Monissen, die gedankt daarvoor. Laten we eens even zien. Zijn een tussenstand op dit moment naar het uitbrengen van de stemmen die we op nota hebben. Dan zien we dat Perfect Pak op 110 punten staat, Kijlstra op 130 en Vos Liebert op 60 punten. Maar er kan nog van alles gebeuren. We krijgen nog 2 juryleden die mij haar stem en haar score komen zullen. Daarom wil ik nog graag het woordje aan Sjoerd Galema, de juryvoorzitter. Ja, en we houden het nog even spannend, Erik. Want ik begin even bij Perfect Pak. Ja, jongens, jullie hebben je morgen een ICT-systeem gebouwd. Daar droot je een hele bedrijf op. Vind ik heel knap dat je dat ding hebt. Wat ik echt heel knap vind, als je kartonnen dozen en tape verkeept en je kunt dat JSA-deel zetten, Joert. En dat levert 50 punten op van mij. Ja, 50 punten dus voor Perfect Pak. En dan kom ik bij Kijlstra. Wij hebben geweldig mooie bezitten bij hem. Het is echt een typisch Fries bedrijf in de zin van hands-on. Gewoon aanpakken machine. Je hebt de 3 P's in balans. Maar je hebt ook een iets minder puntje en dat is toch de huisvesting. Daar moet echt wat gebeuren. De game gelukkig ik dwan. Maar je krijgt van mij 30 punten. $30 punten dus voor Kijlstra in Drachten. En dan de punten voor Vos Liebert, Galema. Nou, en ik ben er ook wel heel gerust op dat ik dezelfde uitslag heb als de publieksjury. Dus daar mag ik wel wat punten voor komen van mij. Maar Claire, Vos Liebert 20 punten dus. En vooral de positieve moed in je bedrijf. De creativiteit die spot er al. En die 20 punten die ben van harte gegund. 20 punten voor Vos Liebert. Nou, de Tusken staan schön intussen. Maar we gaan naar de die uiteindelijk toch de knoop terughakken met de sil. En dat is Hans Snijder, haatredacteur van De Leeuw uit de Kranten. Ja, ik begin bij Perfect Pak. De 3 P's, People, Planet en Profit, ben nadrukkelijk aanwezig. Er is hartstocht en uitvoering in de manier waarop het wordt gebracht wordt. Dit is een bedrijf waar geen opdracht eigenlijk te lieds is. En er is een heilig geloof in het eigen kunnen. Voor mij 30 punten. 30 punten voor Perfect Pak. Ja, het is nog heel spannend, hè? Dat is wel duidelijk. Ja. Hij weet de spanning erin te houden, hè? Dus ik had de eervolle opdracht en de ondankbare taak, maar ik wil de bijzondere verdeling van de laatste punten. Ik mij er 20 verdelen en ik mij er nog 50 verdelen. Vos en Liebert, dat is een bedrijf, daar vier je het elan. Daar zit de vernijing in de genen.
En wat je Rick zijn willen mag, is bij mij verantwoordelijk voor een hele succesvolle campagne van de Leeuwarden Krant. Kielstra is het kamerleven aan de Wadder, de treien P's binnen in balans. En het is benammen die complexiteit van zorg, ambulance en maatwerk de doorslag. Kielstra 50 punten, Vos en Liebert 20 punten. Van het lokweesje. Kielstra gaat dus naar huis, maar de win van deze fantastische prijs. Van het lokweesje en mij. En de commissaris heeft een cadeautje. Heel hartelijk dank. Zie ik ook net weer van Nee. Ja, prima, dankjewel. Ja, dankjewel. Nou, mooi, dankjewel. En dat betekent dat uiteindelijk 100 punten jong binnen om Vos Liebert, 190 jong binnen om Perfect Pak. En de winnaar van Joen, Kielstra van Drachten is, maar 120 punten. Winnaar dus van die Friese onderneming van het jaar 2011. Het bloot je nog heel lang onrustig in Hartwijk, dat weet ik zeker. Ik vind het wat de kei ervan vinden. Wij vinden het in elk geval heel erg gezellig. Het brengt dus ik aan het eind van deze uitzending. U namen van de hele ploeg die dit programma maakt. En dat wie er een onbierig soort. Bedankt voor het zien. Een hele gezellig joh nog. En graag om de volgende keer. Onzien.